Eerder deze week spraken wij met de directeur van slagerij Ramjan en de heer Annie de Bruin. Die gaf er aan dat er vanuit de marktmeester van de centrale markt het besluit is genomen dat de huurgelden, de standgelden worden verhoogd, zonder daarvoor in communicatie te treden met de verschillende actoren al hier. Reden voor ons om dan marktmeester Gautam Dhanai te vragen met hoeveel de tarieven zijn verhoogd, de reden van de verhoging en of het wel allemaal klopt dat dat is gebeurd zonder eerst af te stemmen met de standhouders. De standgelden van de markten, dat is alle markten, zijn verhoogd. En dat komt omdat de standgeldhuur ook heel laag was. Het was 1 SRD per dag per meter. En we waren ook gedwongen met alle situaties omheen om de standgeld te verhogen. En ook niet zomaar te verhogen. We hebben gekeken ook dat binnen wet en regel. En niet zomaar zeggen van hey, vandaag gaan we de standgeld verhogen of we gaan gewoon een tarief zetten. Nee, het is ook niet zo gebeurd. We hebben vergaderd met alle actoren. Net als de districtcommissaris, de minister, directeuren. En we zijn op een besluit gekomen om toch dat een staatsbesluit was, dat was 2014, was gekomen omtrent de tarieven van de markten. En we hebben conform dat het besluit van het staatsbesluit hebben we de marktgelden verhoogd. We hebben ook gezien naar de situatie, want er is een situatie nu met alle ontwikkelingen. We zouden eigenlijk niet verhogen, maar wat ik zie op de markt van de standgelden zijn laag, 1 SRD per dag per meter. Als je loopt, dan ziet je ook dat er standen zoveel lege standen zijn op de markt. Die mensen betalen hun huur gewoon voor een hele jaar. Ze verlengen hun vergunning en dan blijven ze thuis. Want de standgelden zijn laag. En nu, als je ziet van dat de regering alle subsidie heeft weggehaald, dan moet de markt met de inkomsten nu hier de markt openstellen. Met alles, met onderhoud, met stroom, watervoorziening, bewakers. Alles draait om de standgelden en met de inkomsten van de standgelden. Dus we hebben gekeken naar de staatsbesluit, naar de situatie ook. We hebben alles meegenomen met alle kosten wat de marktvenster ook maakt. Zijn we gaan naar de laagste tarief en dat is 2 SRD 25 cent. Er waren ook andere tarieven, want net als een restaurant betaalt een ander tarief, een slagerij betaalt een ander tarief, mensen die kleding verkopen betalen een ander tarief. Maar we hebben gewoon uniform genomen van 2 SRD 25 cent betaalt iedereen per dag per meter. Het is laag, het is iets van 2014, 9 jaar terug en dan praten we nog over centen. Dus hebben we dat op de markt, we hebben gezegd van oké, alle markten betalen 1 tarief en 2 SRD 25 cent. Er waren ook kritiek vanuit ook de marktmensen, want ze hadden ook gezegd van anderen hebben grote ruimtes. Die mensen die kleine ruimtes hebben van 1 meter, 2 meter, 3 meter, die was blij met de kleine verhoging. Want zij dachten van misschien zou het 5 SRD of 7 SRD zijn per meter, per vierkante meter. Dus toen ze mij hoorden van 2 SRD 25 cent, waren ze blij van het is toch aan de lage kant dat ze hier op de markt kunnen om te verkopen en ze kunnen hun huurgeld betalen. Maar het probleem is eigenlijk de grote standen, net als een slagerij. Als je ziet een slagerij, dan subsidiëren we ook nog de slagerijen met stroom en water. Want als je ziet wat een slagerij in de ruimte heeft, dan hebben ze 2 tot 3 airco's, ze hebben een hele friet in de kast, ze hebben zoveel apparaten, machines binnen, maar ze betalen nog steeds een stroom van 150 SRD of 50 SRD per maand gewoon, met een tarief. Dus wij subsidiëren nog de slagerijen, de grote ruimtes. Want grote ruimtes is een keuze van de marktventer zelf. Kijk, de markt is hier. Wanneer mensen een plaats willen op de markt, dan willen ze altijd een grote ruimte hebben. Ze willen meer verkopen, ze willen de anderen meer concurreren, ze willen meer spullen in de ruimte hebben, zodat ze alles kunnen verkopen. Maar dan moet je ook meer betalen. Dat is de keuze van de marktventer. Anderen hebben bijna 50 meter tafels, anderen hebben 20 meter tafels. Is een keuze van hun. Ik heb het ook gezegd van, als men ziet van dat ze niet meer kunnen betalen, dat ze misschien de standen te groot zijn, of zeggen van ik kan die tarief niet betalen, heb ik ook gezegd dat kan je gewoon teruggeven aan de staat. En dat kan je ook geven aan mensen die eigenlijk willen. Want er komen bijna elke dag zoveel mensen op de markt. Het land is niet aan de zware kant. Mensen zien van hoge kosten. En dan willen ze meer verdienen, ze willen meer inkomsten hebben. En
Iedereen kijkt naar de markt. Als ik een stand op de markt heb, ik heb mijn werk, maar ik kan nog meer verdienen. Misschien op de vrijdag, zaterdag of maandag, woensdag, zaterdag kan ik op de markt komen om te verdienen. Willen die mensen ook extra verdienen. En dat is de markt. Dus je ziet het, men komt elke dag om een ruimte te vragen, om eten te verkopen, om groenten te verkopen. Maar ik kan die stand op de ruimte niet geven, omdat één, de standgelden zijn laag. Die mensen betalen voor het hele jaar, ze zitten thuis. Twee, anderen hebben misschien iets anders te doen daarbuiten. Toch? En dan gingen ze daar. En ook, wat ook speelt, is de vergunningbeleid. Je ziet, mensen hebben ook een stand in de markt en dan hebben ze ook een toestemming om buiten te verkopen, net zoals op de straat of ergens anders. Dan kiezen ze eerder om op de straat te verkopen. Maar ze hebben ook een stand in de markt. Dus er zijn een aantal factoren wat speelt op de markt. Maar als we gaan over de standgeldverhoging, meneer Genis, was al lang gepland. 2020 heb ik de markt overgenomen. Was al gesproken over standgeldverhoging. Er waren bedragen van 5 tot 10 SRD per dag per meter. Maar ik heb altijd gezegd van, met de commissaris, met de minister, we moeten ook kijken naar de situatie van een standhouder. De kosten met alle verhogingen, brandstof, als ze hier komen, moeten ze eten, moeten ze drinken, is ook verhoogd. Dus de kosten is meer gaan worden. Je ziet nu, de situatie van groenten is heel duur. Niet iedereen kan niet op de markt komen om groenten te kopen, te verkopen. Tom, ze kijken ook naar de kosten wat ze maken. En het verkoop is ook gedaald. Tom, mensen, niet iedereen kan nu een bos groenten kopen op de markt. Dus, en met het bustarief ook, willen die mensen niet speciaal op de markt komen om groenten te kopen. Dus dat is het groenten kopen dichtstbij. Dan, dichtstbij, misschien in de supermarkt, dan zie je dat ook groenten zijn. Langs, waar je woont ook, is er ons belang. Mensen komen met auto's langs je huis om groenten te verkopen. Dus het is niet makkelijk groenten kopen, waardoor de markt ook concurrentie heeft. Dus als die mensen hier op de markt komen om te verkopen en als ze geen winsten maken, dan gaan ze ook niet komen op de markt. Dan zitten ze liever thuis, hopenden, iedereen hoopt het, dat het iets beter komt met de markt, beter komt in de situatie van het land, dat ze meer, meer kunnen verdienen en dan kunnen ze wel komen verkopen. Dus er hangt zoveel actoren, maar we waren gedwongen om de standgelden te verhogen, maar we hebben altijd gekeken naar de laagste. En de laagste was 25 cent. Daarnaast, meneer Genis, hebben we ook we hebben de mensen van de grote ruimtes hadden geklaagd bij ons. Toch? Dat ze grote ruimtes hebben en dat ze niet kunnen betalen. Toch? En dat het te hoog is om te betalen standgelden. Toch? En we hebben vergaderd ook met die groep, onder leiding van meneer Choi en nog anderen die waren gekomen. Want zij hebben eigenlijk, als u ziet naar de belangengroep, plotseling is er weer een belangengroep op de markt gekomen, onder leiding van meneer Choi. Het was niet toen de tijd, maar zijn die mensen die grote ruimtes hebben, die mensen die eigenlijk veel verkopen op de markt, maar zijn die groep die weinig willen betalen. En dat is het probleem. Wanneer je komt voor de belangen van de standhouders, marktventers, dan moet het algemeen zijn. Als 60% of 70% van de markt wel kunnen betalen, die 2 als die 25 cent, en is een 20% kleine groep die meer grote ruimtes hebben, meneer Genis, die echt, als je praat over slagerijen, zijn geen kleine jongens op de markt die een slagerij kan hebben. Dan, als er geen verkoop is naar uw slagerij, dan is up to you, reden waarom. Men moet concurreren. Kijk, wanneer iemand van buiten op de markt komt om als het groente te kopen, als het vis, vlees, al wat ze willen kopen, dan moet hij ook concurreren naar buiten toe. Men kan niet op de markt komen, dan krijgen ze de producten duurder dan waar ze eigenlijk kunnen krijgen. De markt moet concurreren. Dus als je goedkoop bent, dan komen die mensen, hoe het vroeger was, meneer Genis, waar mensen elke dag, niet 10, 11 uur al klaar waren met verkopen, zo zou het zijn. Wanneer men zegt van verkoop is gedaald, is enigszins aan de mensen hier, want je moet concurreren. Maar als de mensen hier op de markt komen en die groente of kip of vlees is duurder dan daar buiten, dan gaan die mensen eerder buiten kopen. Dus ik heb ook gezegd van luister, jullie moeten concurreren naar de buitenwereld. En dat zie ik dat het nu niet zo is. Dus ik praat met de mensen van, als je niet gaat concurreren, gaat op den duur, dan zie je dat die verkoop helemaal gaat dalen. Wij moeten hier, de markt is een centrale markt, wij moeten goedkoopsten zijn. Wij moeten ervoor zorgen dat de mensen van buitenuit hier komen om hun groenten te kopen. Dus er zijn een aantal actoren, maar over het tarief weer gesproken, meneer Genis, die mensen, dus op den duur is een besluit genomen met de districtscommissaris, met de minister, dat we tot december 2023, dat de mensen die standhouders die een ruimte hadden meer dan 20 vierkante meter, meer dan 20 meter, die betalen nog 1,50 SRD, 1 SRD 50 cent. En de rest betaalt 2 SRD 25 cent. Het is niet gezond is
er is een besluit genomen. Maar vanaf 1 januari 2024 betaalt iedereen, al heb je een stand 50 meter, al heb je 20 meter, al heb je 1 meter, men gaat betalen 25 cent. Die afspraak is gemaakt met meneer Choi, met die andere groep die meer dan 20 meter hebben. We gaan niet constant hier subsidiëren en rekening houden. Toch? Is een markt. Wij zijn hier om goed leiding te geven, correct te handelen. Toch? Daarvoor zijn we hier. Toch? En we gaan niet kijken van, oh, iemand heeft 20 meter, die gaat minder betalen. En iemand die 1 meter heeft, die gaat meer betalen. Is niet gezond, maar er is een besluit gekomen. Maar vanaf 1 januari 2024 gaat iedereen 25 betalen. En wat de heer De Bruin gaf, dat de communicatie tussen de marktleiding en de standhouders slecht is. Meneer Grace, kijk. Wanneer het gaat over, ga ik eerlijk zeggen, wanneer het gaat over verhoging, standgeldverhoging, met maatregelen op de markt, toch? En dan is het altijd van, dat men gaat zeggen van, de marktmeester communiceert niet met de marktventer. Elke morgen, wanneer ik de markt kom, is het stand voor stand dat ik iedereen kom groeten en vragen van bijzonderheden. Als er wat is, komen die mensen, ik hoef geen bond te hebben of iemand te hebben om dat bij mij komt voor een marktventer. De marktventer komen zelf bij mij als er bijzonderheden zijn. En zo communiceer ik. Dus, en wanneer het besluit is genomen bij het commissariaat over die verhoging, heb ik een circulair gevraagd van de DC, getekend door de DC en ik heb het ook in de markt geplakt, zodat iedereen kan weten en zien van en lezen van dat werkelijk dat een standgeldverhoging is. Ik kan niet bij alle standen een circulair plaatsen, maar wanneer we ook communiceren met de mensen, we plaatsen naar strategisch, net als alle toiletten, alle ruimtes, restaurants, waar mensen meer daar zijn, toch? Dan zeggen we van, luister, kijk, daar is een circulair, mensen lezen en mensen zijn op de hoogte. Als iemand zegt dat die persoon niet op de hoogte is, of dat die persoon niet wil op de hoogte zijn, weet ik niet. Maar op de markt, als er wat gebeurt, meneer Ganesh, al is het voorheen dat er iets is gebeurd, weet de laatste persoon op de markt al dat er is een verhoging of wat is gebeurd. Maar ja, ik vind het jammer dat meneer Bruin heeft gezegd van dat we de communicatie tussen de marktmeester of de leiding van de marktmeester, maar van de markt met de standhouders zoek is of dat we niet genoeg informatie geven door meneer Ganesh. Ik weet niet waarover hij heeft, maar ik zeg altijd van, er worden soms dingen verdraaid. Wanneer er een besluit wordt genomen op regeringsniveau, dan is het conform dat. Wanneer andere mensen tussenkomen en dingen verdraaien en dingen wil doen of wil hebben hoe hij het wil, ik weet waarover ik praat, omdat het niet, zij niet in het voordeel komt, dan gaat men dingen creëren op de markt en zeggen van, wij gaan die 2 cent niet betalen, wij gaan zo een tarief betalen. Het lijkt alsof zij nu willen bepalen wat hier op de markt gaat gebeuren. Het is aan de lage kant. U weet dat een slagerij, als u verhuurt op de markt met een 30 of 40 vierkante meter met alles hebben en houden, betaalt u in de buurt van misschien 1000 of 1500 per maand. Dit is 2000 per maand. Ik wil wel vragen aan die anderen van, ga naar buiten of je een restaurant of een slagerij van 2 tot 3000 SED per maand ergens kan huren. Wij op de markt, wij houden rekening met alles, omdat we ook een overheidsmarkt hier hebben. We houden rekening met alle situaties omheen. Dus wij zijn aan de lage kant, wij willen concurreren, gezond concurreren. Maar als men gaat, kijk, ik ben ook bezig met EBS. We gaan ook de ruimte op eigen meter zetten, want je ziet, alles is verhoogd. Stroom is verhoogd, water is verhoogd. Dus ik ben bezig met EBS, met de directeur, om alle grote ruimtes, net als slagerij, grote restaurants, om hun eigen meter aansluiting te doen via EBS, dat ze daar ook gaan betalen bij EBS. Is beter, toch? Dan weet ik van dat de markt niet zoveel gaat subsidiëren, of dat we ook gezond kunnen concurreren. Maar als de markt alles doet, we gaan stroom subsidiëren, we gaan water subsidiëren, en daar zie je van dat uiteindelijk de situatie van de markt. Je ziet dat wij zijn afhankelijk van de inkomsten. Als je in de markt komt, zie je nog steeds dat we aan die brustjes blazen. Als er geen water is, misschien kopen hydrovoor. We doen het echt zo stapvoets, maar waar we moeten zijn, is het niet. U zei, na lang wikken en wegen onderhandelen, heer Danai, zijn jullie tot het bedrag van SRD 2,25 gekomen. Ja, hoeveel zou het in feite moeten zijn per meter? Kijk, dan gaan we kijken naar de werkelijkheid van de staatsbesluit. Dan is het 2 SRD 25 cent naar standen die bijvoorbeeld midden zijn. Toch? Middenstanden zijn 2 SRD 25 cent. Die hoekstanden
was 3 SED 15 cent. De slagerij zouden betalen 4 SED 15 cent conform de staatsbesluit. Toch? En zo ging het. De textielmensen die kleren verkopen, die zouden betalen 4 SED 15 cent per meter per dag. En zo was het staatsbesluit. Maar wij hebben een besluit genomen van luister, we gaan gewoon stapvoetsdingen doen. Het komt andere verhogingen, maar we zijn nog niet zo ver. Laten we ook de mensen helpen op de markt. Toch? We zijn niet hier gekomen persoonlijk, of we zijn hier gekomen om te innen. En dat, nee, wij hebben gezegd van, wij gaan met de laagste bedrag beginnen en het is 25 cent. We gaan niet kijken naar hoekstanden, we gaan niet kijken naar slagerij, we gaan niet kijken naar textiel, kleding, nee. Uniform, 25 cent.